smeren van de fiets. Voor het smeren heeft Cyclon 4 professionele producten. All Weather Loop, Dry Weather Loop, Wet Loop en Wax Loop. Volg deze stappen om je fiets soepel te laten functioneren. Stap 1. Houd de druppelfles aan de bovenkant van de ketting tussen de achterderailleur en het crackstel. Draai de ketting achteruit tijdens het smeren. Druppel totdat de ketting nat is. Stap 2. Gebruik een droge doek om het overtollige smeermiddel van de ketting te verwijderen. Draai de ketting achteruit terwijl je een doek om de ketting houdt. Stap 3. Verwijder het overtollige smeermiddel van de voor- en achterderailleur en het crackstel. Stap 4. Spuit alle bewegende delen van de voor- en achterderailleur en de remmen in met all-weather spray. Stap 5. Laat de ketting een nacht drogen en gebruik een doek om het overtollige smeermiddel te verwijderen